Dames en heren, jongens en meisjes, hier zijn ze, Ronald en Karin. En Johan Vingeland. We hebben voor u het schoonste dansje meegenomen van heel Limburg. De Rookie Zoekie. Rookie Zoekie. Rookie Zoekie. Rookie Zoekie. Zo maken we de sfeer. Rookie Zoekie. Rookie Zoekie. Rookie Zoekie. Zo maken we de sfeer. Het is de noodste rage die iedereen al kan. Heel werkelijk te leren, daar hoor je er zo van. Dan dans je Rookie Zoekie, verdoon het nou alweer. Zo maken we de sfeer. Rookie Zoekie. Rookie Zoekie. Rookie Zoekie. Zo maken we de sfeer. Rookie Zoekie. Rookie Zoekie. Rookie Zoekie. Zo maken we de sfeer. We schudden nou de heupen en draaien in het rond. De handen morgens wijen, bewegen is gezond. Dan danst de Rookie Zoekie, verdoon het nou alweer. Zo maken we de sfeer. Rookie Zoekie. Rookie Zoekie. Rookie Zoekie. Zo maken we de sfeer. En Johan, is het nog een beetje voor te gooien zo? Ja joh, en ik zin hier aan het publiek dat we er nog een schupje bovenop kunnen doen. Nog één keer. Dus let je op, goed en klaar.